Wat zit daar in de zak van Zwarte Piet? Zwarte Piet. Wat zit daar in de zak van Zwarte Piet? Zwarte Piet. Het is rood en het kan rijden. Je weet het als je het ziet. Dat zit daar in de zak van Zwarte Piet. Zwarte Piet. Wat zit er in de zak van Zwarte Piet? Zwarte Piet. Wat zit er in de zak van Zwarte Piet? Zwarte Piet. Het is rond en het kan rollen, je weet het als je het ziet. Wat zit er in de zak van Zwarte Piet? Zwarte Piet! Kom, Zwarte Piet, we gaan cadeautjes rondbrengen in de stad. Ik neem mijn boek mee. En ik neem mijn zak. Op stap met het paard. Katteklop, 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 katteklop. Oh, een schoorsteen. Krap jij maar door de schoorsteen. Oké, wel, ik ga eens lezen in mijn rood kinderboek. Oeh, ja. Hier wonen 3 kindjes. Er is er 1 een babytje. Heb je daar een teddybeer voor? Oh ja, dat zal ik leuk vinden. Ja. Ik heb een groot kindje dat graag met dino's speelt. Oh. Zie ik. Heb je soms een dino? Ja. Oh ja, daar zal hij leuk mee spelen. En heb ik er nog eentje en dat is, die moet later een voetballer worden. Heb jij een bal of zoiets? Ja. Oh, leg maar. En nu ga ik even een papiertje nemen voor dat wat nu van was. Ja. Ik neem de ochtend. Zo. Baas. Zo, kom Sinterklaas. Zwarte Piet. Nu is het gedaan. Dag Sinterklaasje.